Zo krijg je volledige discipline. Hallo en welkom bij onze podcast. Hallo ook van mij. Ik ben Marcus en tegenover mij zit Lotte. We wonen allebei in Nederland en houden van talen. Precies. Ik werk op een taalschool. Ik luister graag naar verhalen, vooral als jij ze vertelt, Marcus. Vandaag praten we over discipline en uitstelgedrag. Oh ja, een onderwerp dat veel lerenden bezighoudt. Maar eerst vertel ik een klein, echt verhaal. Ik ben benieuwd. Afgelopen zaterdag wilde ik veel kleine taken doen. Ik stond vroeg op, zette koffie en schreef een to-do-lijst. Erg georganiseerd. Dat dacht ik ook. Maar nadat ik de lijst zag, werd ik ineens moe. De bank zag er zo fijn uit. Oh, dat herken ik maar al te goed. Ik ging even zitten, maar slechts 5 minuten, zei ik tegen mezelf. Daarna pakte ik mijn telefoon en startte een kort filmpje. Plots was het middag. Oei, Ja, die korte filmpjes stopten gewoon niet. hoeveel uur waren het uiteindelijk? Bijna 4. Mijn lijst bleef onaangeroerd. Dat klinkt heel bekend. Onlangs gebeurde mij iets soortgelijks. Vertel. Ik wilde alleen het bureau opruimen, maar toen klikte ik op een artikel over plantverzorging. Van 1 artikel werden het er 10 en ineens was het avond. Onze hersenen zoeken snelle beloningen. Precies. De bank of de telefoon geeft ze meteen. Voor iedereen die luistert, kennen jullie zulke dagen? Stuur ons gerust jullie verhalen. Maar maak je geen zorgen, we gaan vandaag niet mopperen. Nee, we willen begrijpen waarom dat gebeurt. En we willen laten zien dat discipline te trainen is. Ook in kleine, vriendelijke stapjes. Dat klinkt goed. Voor we verder gaan, vat ik jouw verhaal kort samen. Graag. Je had een vrije dag, veel kleine taken en veel motivatie. Toen zag je de lijst, voelde je je overweldigd en belandde je op de bank. Precies zo. 4 uur later was de dag bijna voorbij. Mijn planten moesten nog langer wachten. Dat overkomt veel mensen. Daarom praten we er vandaag over. Ik kijk uit naar de tips die we gaan verzamelen. Ik ook. Misschien helpen ze onze luisteraars en onszelf. Blijf dus luisteren. Straks gaat het over mythes rond discipline. Voor we daar komen wil ik nog iets zeggen. Ik voelde me niet meteen slecht toen ik op de bank lag. Pas 's avonds kwam het nare gevoel van verloren tijd. Ken jij dat ook? Ja, zeker. Als de dag voorbij is, vraag je je af waarom je niets hebt gedaan. Toch herhaal je het patroon vaak. Ik probeerde mezelf te slim af te zijn. 1 keer legde ik de telefoon in een andere kamer. Toen pakte ik helaas de tablet. Dat is zo menselijk. Onze hersenen zoeken manieren om snel dopamine te krijgen. Video's, snacks of apps leveren dat meteen. Precies. Op zulke dagen begin ik met een heel kleine taak. Bijvoorbeeld, ik spoel alleen 1 kopje af. Daarna voelt opruimen ineens lichter. Dat herinnert me aan mijn cursisten. Veel mensen willen meteen vloeiend spreken en zijn bang voor fouten. Ik zeg dan, leer eerst 5 nieuwe woorden en gebruik ze. Na die kleine stap voelen ze zich dapperder. Ja, de eerste stap geeft vaart. We leggen zo uit waarom het brein van kleine doelen houdt. En we geven tips hoe je zulke doelen vindt. Maar eerst pakken we even een slok water. Tot zo, luisteraars. Mythes over discipline. Welkom terug. We zijn weer gehydrateerd en klaar voor de mythes. Precies. Veel mensen denken dat discipline een vast talent is. Alsof het een geschenk is dat je wel of niet hebt. Maar dat klopt niet. Discipline is een vaardigheid die je kunt trainen. Ik vergelijk het graag met een spier. Een spier wordt sterker als je hem vaak gebruikt. Klopt. Wie nooit oefent, blijft zwak, hoe gemotiveerd hij ook lijkt. Een tweede mythe zegt, discipline maakt het leven hard en saai.
Oh ja. Veel mensen zien discipline als voortdurende zelfstraf. Toch kan discipline juist vrijheid geven. Hoe bedoel je? Als ik 's ochtends helder studeer, heb ik later tijd voor vrienden. Goede planning geeft vrije tijd. Dat lijkt een paradox, maar het is waar. Precies. Een derde mythe zegt, sommige mensen zijn gewoon lui. Oei, dat woord doet pijn. Lui klinkt heel negatief. Maar het brein reageert gewoon normaal. Het zoekt snelle beloningen, korte vreugde, weinig energieverbruik. Mobiele spelletjes, zoete snacks en series bieden precies dat. Niemand is graag lui. We reageren alleen op open prikkels. Een vierde mythe. Grote doelen motiveren beter dan kleine. Dat dacht ik lang ook. Ik schreef enorme plannen. En toen? Ik voelde me overweldigd en begon nooit. Dat gebeurt veel lerenden. Ze willen direct vloeiend spreken. Het doel klinkt mooi, maar is vaag en enorm. Ons brein stopt dan omdat het geen startpunt ziet. Kleine stappen lijken simpel, maar ze zijn uitvoerbaar. En uitvoerbaarheid geeft echte motivatie. Nog een mythe. Wilskracht is eindeloos. Helaas niet. Wilskracht is beperkt, net als een batterij. Als ik al veel beslissingen nam, raakt die batterij leeg. Dan heb je systemen nodig, niet alleen kracht. Bijvoorbeeld vaste routines of duidelijke tijden. Precies. Zo spaar je energie voor belangrijke momenten. Ik vind het interessant hoe reclame dit gebruikt. Klopt, reclame toont snelle vreugde. Slechts 1 klik weg. Ons brein wil meteen toeslaan, geen wachttijd. Dat maakt het moeilijk om lange doelen te kiezen. Beste luisteraars, herkennen jullie deze mythes? Schrijf ons welke uitspraak jij vroeger geloofde. Ik geloofde vooral in het talentsprookje. Ik ook. Op school dacht ik dat wiskundetalenten geboren worden. Later zag ik dat oefening beslissend was. Bij taal is het vergelijkbaar. Talent helpt, maar oefening wint. Een mythe die ik vaak hoor. Alleen hard werken telt. Maar pauzes zijn belangrijk. Zonder pauze brand je op. Discipline betekent ook bewust herstellen. Ja, een geplande wandeling kan de batterij opladen. Mijn favoriete pauze is een korte koffie op het balkon. Ik kies liever zachte muziek en stretchen. Interessant. Iedereen heeft andere mini-beloningen. Belangrijk is dat ze gezond en kort zijn. Anders zakken we weer in urenlange video's. Precies. Een kleine timer helpt de pauze te beperken. Ik zet vaak 5 minuten. Dan ga ik verder. 1 mythe nog. Discipline betekent nooit falen. Oei, dat is gevaarlijk. Falen hoort erbij. Wie perfectionistisch denkt, stopt na de eerste fout. Beter is fouten te zien als deel van het leerpad. Mijn cursisten lachen om hun uitspraakfouten. Dat helpt. Humor vermindert spanning en motiveert om door te gaan. Dus discipline is geen koude cel, maar flexibel trainen. En training mag leuk zijn. Ik ben het helemaal eens. Zullen we de mythes kort samenvatten? Graag. Mythe 1. Discipline is talent. Feit, je kunt het trainen. Mythe 2. Discipline maakt ongelukkig. Feit, ze geeft vrijheid. Mythe 3. Sommigen zijn lui. Feit, alle breinen zoeken snelle beloning. Mythe 4. Grote doelen helpen meer. Feit, kleine stappen werken beter. Mythe 5. Wilskracht is eindeloos. Feit, ze is beperkt. Mythe 6. Geen fouten toegestaan. Feit, fouten zijn normaal. Dank voor het duidelijke overzicht. Graag gedaan. Ik hoop dat dit onze luisteraars oplucht. Mij lucht het zeker op. Mij ook. In het volgende deel bespreken we waarom grote doelen zo zwaar voelen. Blijf luisteren, het wordt spannend. Grote doelen, grote druk. Welkom bij hoofdstuk 3. We vragen ons af waarom enorme doelen vaak beklemmend voelen.
Dat is een belangrijk punt. Veel cursisten zeggen tegen mij, ik wil perfect Nederlands spreken. Perfect klinkt mooi, maar het is vaag. Je ziet geen duidelijk begin. Precies. Ons brein houdt van duidelijkheid. Zonder duidelijke stap ontstaat mist in het hoofd. Ik herinner me mijn oude fitnessdoel. Ik schreef, binnen 6 maanden een marathon lopen. Wauw, dat is groot. Hoe voelde je je toen je het opschreef? Eerlijk gezegd, sterk en trots. Maar de volgende ochtend voelde ik angst. Ik wist niet wat ik moest doen. De eerste trainingssessie was vast, gigantisch in je hoofd. Ja, ik zag meteen de 42 kilometer voor me. Dus bleef ik op de bank. Dat toont het probleem. Een grote droom motiveert kort en blokkeert daarna. Heb jij een soortgelijke ervaring met talen gehad? Ja, op mijn 18e wilde ik vloeiend Japans leren. Ik kocht een dik leerboek. Ik las 10 pagina's, begreep niets, voelde me dom en gaf op. Wat had je beter kunnen doen? Ik had misschien eerst de lettergrepen moeten leren. Kleine, behapbare stappen. Onze luisteraars kennen dit vast. Je zegt, morgen verander ik mijn hele leven. En in de ochtend voelt het leven heel zwaar. Waarom reageert ons brein zo sterk op grote doelen? Het gaat om veiligheid. Een hoge berg kan gevaar betekenen. Het brein spaart energie. Dus stuurt het waarschuwingen. Dat voelt als luiheid, maar is zelfbescherming. Precies, daar komt gebrek aan structuur bij. Zonder plan schat je tijd en moeite verkeerd. Ik dacht dat marathontraining dagelijks 2 uur kostte. De waarheid was anders. Soms is 30 minuten joggen genoeg in het begin. Maar dat zie je pas met een plan. Ik vind sociale media ook interessant. Mensen tonen daar resultaten, niet de weg. Ja, we zien het afgewerkte boek, niet de 100 stille schrijfavonden. Dat verhoogt de druk. We vergelijken onze start met hun eindpunt. Toch is elke prof klein begonnen. Ik vertel mijn vrienden nu openlijk hoe chaotisch mijn eerste run was. Dat geeft moed. Het laat zien dat het proces normaal is. Nog een punt is tijdsgevoel. Grote doelen lijken eindeloos. Je voelt geen succes tussendoor. Klopt, zonder snelle successen daalt motivatie. Bij taal kan een kort gesprek al een mini-succes zijn. Ja, een cursist was dolblij toen hij bij de bakker goed bestelde. Zulke momenten geven energie. Een groot doel beloont vaak pas laat. Daarom stoppen veel mensen eerder. Laten we onze luisteraars een klein experiment voorstellen. Graag. Wat heb je in gedachten? Neem je grootste doel en schrijf alleen de eerste mini-actie op. Bijvoorbeeld, open de taalapp en leer 2 minuten. Of trek sportschoenen aan en wandel 5 minuten. Als je dat hebt gedaan, markeer het als succes. Voel de kleine triomf. Het brein slaat die triomf op en koppelt hem aan het doel. Zo ontstaat een positieve lus in plaats van een angstlus. Ik wil nog een gedachte delen. Grote doelen moeten inspireren, niet verlammen. Mooi gezegd. Een droom is de ster aan de hemel. De stappen zijn de ladder. Wie alleen naar de ster kijkt, bouwt geen ladder. En wie alleen naar de ladder staart, vergeet soms de ster. We hebben dus beide nodig, visie en structuur. Jawel. Zonder structuur blijft visie fantasie. Zonder visie voelt structuur leeg. Klinkt als balans. Precies. Ik wil dat graag als huiswerk meegeven. Schrijf je ster bovenaan een blad en daaronder 3 mini-treden. Test het een week. We zijn benieuwd naar jullie berichten. Voordat we naar het volgende hoofdstuk gaan, vat ik kort samen. Graag, ga je gang. Grote doelen voelen vaak overweldigend, omdat ze onduidelijk zijn, laat belonen en energie willen sparen. Structuur
en kleine stappen halen de druk weg. Perfect. Dat geeft onze luisteraars helderheid. In het volgende deel laten we zien hoe je grote doelen omzet in concrete acties. Blijf erbij, het wordt praktisch en makkelijk toepasbaar. Heldere stappen in plaats van grote dromen. Welkom terug. Nu wordt het echt praktisch. Precies. We laten zien hoe je grote dromen in kleine stappen deelt. Daarvoor nemen we jouw Japans voorbeeld. Graag. Mijn oude doel was binnen een jaar vloeiend spreken. Dat klinkt indrukwekkend, maar vaag. Klopt. Vandaag zou ik het in duidelijke acties breken. Actie 1. Eerst het hiragana-alfabet leren, 10 tekens per dag. Perfect. Het doel is meetbaar en snel haalbaar. Actie 2 dan. Elke ochtend 5 minuten luisteren. Ook dat is concreet. Na 4 weken heb ik 20 luisteroefeningen gedaan. Die kleine successen stapelen zich op en motiveren verder. Juist. Elke afgeronde taak stuurt een successignaal naar het brein. Ik leerde vergelijkbaar toen ik programmeren oefende. Vertel graag. Vroeger schreef ik wil een app bouwen. Maar ik had geen idee waar ik moest beginnen. Wat heb je veranderd? Ik stelde microdoelen. Bijvoorbeeld, vandaag 1 knop maken en testen. Een duidelijke, afgeronde stap. Precies. Aan het eind van de dag had ik iets tastbaars. En morgen volgt het volgende kleine bouwsteentje. Zo ontstond de app, stap voor stap. Onze luisteraars kunnen dit direct toepassen. Neem je grote doel en stel een als-dan-vraag. Bijvoorbeeld, als het maandag is, leer ik 5 woorden. Of, als ik de koffiemachine start, doe ik 10 squats. Die koppeling helpt omdat de trigger al bestaat. Precies. Niet nadenken, alleen uitvoeren. Ik gebruik de bus als leerplek. Zodra ik zit, open ik de Vocab-app. Slim. Zo wordt wachten waardevolle tijd. Een andere tip is de 2-minuten-regel. Hoe werkt die? Duurt een taak minder dan 2 minuten, doe ze meteen. Dat voorkomt stapels mini-taken. Precies, het hoofd blijft vrij voor grotere dingen. Ik pas het toe op de afwas. 1 bord, meteen afspoelen. Prima, zo blijft de keuken schoon. Onze tips klinken simpel, maar zijn krachtig. Het geheim zit in de herhaling. Elke stap traint de disciplinespiervezel. Mooi beeld. Dank je. Belangrijk is om de stappen op te schrijven. Een plan op papier herinnert aan het waarom. Klopt. Ik hang mijn plan op de koelkast. Zo zie je hem meerdere keren per dag. Soms teken ik kleine sterren naast voltooide punten. Beloning voor het oog. Precies. Dat geeft mij een geluksprikkel. Onze cursisten kunnen stickers gebruiken. Of gekleurde stippen in de kalender. Hoe zichtbaarder de vooruitgang, hoe groter de motivatie. Ik denk dat we veel voorbeelden gaven. Ja? Zullen we het kernidee samenvatten? Graag. Grote doelen hebben kleine, duidelijke acties nodig. Elke actie heeft een trigger, duurt kort en geeft snel succes. Perfect. Zo wordt de droom stap voor stap echt. In het volgende deel praten we over de 3-minuten-techniek. Blijf luisteren en probeer vandaag al een mini-stap. We zijn benieuwd naar jullie ervaringen. Mag ik nog een persoonlijk voorbeeld delen? Heel graag. Vroeger wilde ik elke avond 1 uur lezen. Na lange werkdagen was ik echter totaal moe. Dat klinkt begrijpelijk. Toen besloot ik maar 2 pagina's te lezen. Vaak bleef ik daarna in het boek en las toch 20 pagina's. De start is meestal het moeilijkste deel. Ja, zodra het boek open was, ging het bijna vanzelf. Dat past perfect bij de 3-minuten-techniek. Precies, daar komen we zo uitgebreid op. Vooraf nog een tip voor onze luisteraars. Let bij kleine stappen op realistische omstandigheden.
Ben je 's ochtends gestrest, kies dan een avondritueel. Klopt. Pas de stap aan jullie dagelijkse leven aan. Zo blijft de kans groot dat je volhoudt. En noteer hindernissen meteen. Voorbeeld, als de telefoon afleidt, leg hem in een andere kamer. Dan is de verleiding kleiner. We zouden nog uren kunnen praten, hè? Zeker, maar volgende techniek wacht. Goed, dan sluiten we dit deel hier af. Kort samengevat. Splits je doel, koppel elke mini-stap aan een trigger, houd het kort en vier elke stap. Perfect samengevat. Klaar voor de volgende ronde? Zeker. Tot zo. En vergeet niet kleine overwinningen luid te vieren. Een dansje in de woonkamer telt ook. Oké, nu echt pauze. Tot zo. We kijken al uit naar jullie succesverhalen. De 3 minuten techniek. Daar zijn we weer. Nu gaat het over de beroemde 3 minuten techniek. Ja, ik hou van deze methode omdat ze zo simpel is. Kort gezegd, je belooft jezelf een taak maar 3 minuten te doen. Precies. 3 minuten klinken onschuldig. Het brein zegt bijna altijd ja. Waarom werkt dat zo goed? Omdat de start de grootste drempel is. Na de start rolt de bal. Ik gebruik de techniek bij het schrijven van e-mails. Vertel. Ik zeg tegen mezelf, open het programma, typ 3 minuten, dan mag je stoppen. En stop je na 3 minuten. Bijna nooit. Meestal schrijf ik de hele mail meteen af. Dat toont de kracht van beweging. Als we eenmaal gaan, gaan we door. Ik heb een voorbeeld uit het huishouden. Oh, spannend. Ik poets de badkamer zelden graag, dus zet ik een timer. Slechts 3 minuten. Ik poets de spiegel. Als de timer gaat, zit ik al in de flow. En ga je dan door? Ja. Vaak blijf ik 10 minuten. Daarna glanst alles. Ik doe iets vergelijkbaars met grammatica leren. Vertel ons. Ik open een werkblad. Ik zeg maar 3 minuten, dan stop. Meestal maak ik de oefening toch af. De techniek verlaagt de druk. 3 minuten voelen als niets. Ons brein ziet geen gevaar, geen grote energievraag. De methode heeft wel regels. Klopt. Regel 1. Echt klein beginnen. Geen verborgen doelen. Regel 2. Zet een timer. Anders vergeet je de tijd. Regel 3. Na 3 minuten mag je eerlijk stoppen. Dat is belangrijk. Anders voelt het brein zich bedrogen. Ja, je wilt vertrouwen in jezelf opbouwen. Ik stopte gisteren echt na 3 minuten yoga. En? Ik voelde me trots. Vandaag had ik zin in meer. Dat trotsgevoel is de echte winst. Laten we een rollenspel doen. Goed idee. Welk scenario? Een student moet woorden leren, maar is moe. Oké. Jij bent de student. Ik zit op de bank, telefoon in de hand. Ik zeg, ik heb geen energie. Ik antwoord als coach, slechts 3 minuten, open de app. Ik denk, 3 minuten? Dat red ik wel. Timer aan? Ja, ik druk op start. Ik herhaal een woord. Ping. 3 minuten voorbij. Ik heb 5 woorden geleerd. Ik voel een kleine succeservaring. En wil je stoppen of doorgaan? Ik blijf nog een paar minuten. Het is nu leuk. Zo gaat het vaak in het echt. Beste luisteraars, probeer dit vandaag. Kies een taak die je uitstelt. Zet een 3 minuten timer. Begin zonder verwachtingen. Als je stopt, is dat oké. Als je doorgaat, des te beter. Ik raad een klein ritueel erna aan. Bijvoorbeeld, Een glas water drinken en diep ademhalen. Dat markeert het einde. goed tip. Zo merkt het brein het succes. Veel mensen vragen, waarom niet 5 minuten? 3 is magisch kort. Minder dan 5 klinkt piepklein. En 3 past in bijna elke agenda. Natuurlijk kun je variëren. Belangrijk is het gevoel van lichtheid. Ik vergelijk het met een deuropener. De deur naar actie staat op een kier. 3 minuten duwen hem helemaal open. Mooi beeld. Dank je. Je kunt de techniek ook stapelen.
Leg dat uit. Eerst 3 minuten lezen, dan 3 minuten rekken, dan 3 minuten opruimen. Zo verbeter je in 9 minuten 3 gebieden. Precies. Kleine pakketjes, groot effect. Ik gebruik dit 's ochtends. 3 minuten bed opmaken, 3 minuten mediteren, 3 minuten ontbijt klaarzetten. 9 minuten en de dag begint geordend. Dat tilt de stemming enorm. Je kunt ook straf vermijden. Hoe bedoel je dat? Als je denkt ik moet een uur leren, voel je je schuldig na 20 minuten. Klopt. Met 3 minuten is elke seconde extra pure bonus. 0 schuld. Alleen pluspunten. Voor gevorderden is er een hack. Ik ben benieuwd. Zet de timer pas aan wanneer je al begonnen bent. Oh, dat verschuift de focus. Je denkt minder, je start sneller. Maar pas op. Niet vals spelen en voor de start al tellen. Precies. Eerlijkheid blijft de basis. Ik wil nog een verhaal delen. Graag. Een leerling hield niet van uitspraakoefeningen. Ik zei, 3 minuten tongbrekers, klaar. En? Hij lachte veel omdat de woorden zo gek klonken. Uiteindelijk oefenden we toch 10 minuten. Lachen hielp om de rem te lossen. Ja. Humor plus korte duur was perfect. Welke fouten moet je vermijden? 1. De taak stiekem groter maken. 2. De timer negeren en toch eindeloos scrollen. 3. Jezelf straffen als je na 3 minuten stopt. Heel belangrijk. Acceptatie beschermt motivatie. Ik vat de stappen kort samen. Graag. 1. Kies een taak die je uitstelt. 2. Zet een 3 minuten timer. 3. Start meteen. 4. Stop na het signaal of ga door. 5. Vier het succes sowieso. Kort, duidelijk, haalbaar. Perfect. Ik ben benieuwd naar de ervaringen van onze luisteraars. Stuur ons gerust een bericht. Misschien lezen we later wat reacties voor. Dat zou geweldig zijn. In het volgende hoofdstuk praten we over hoe je afleidingen actief stoort. Blijf dus luisteren en test vandaag de 3 minuten techniek. Afleidingen slim aanpakken. Welkom terug, vrienden van de kleine stappen. Nu gaat het over afleidingen, onze stille tegenstanders. Precies. Mobiels, pop-ups, koelkastgeluiden, alles roept, kom naar mij. Ons doel is die roep zachter te maken. Ik vertel een scène van gisteravond. Graag? Ik wilde een kort verslag schrijven. Laptop open, koffie klaar. Maar de telefoon lag naast me. Geen goed idee. Klopt. Het trilde 3 keer in 2 minuten. Ik klikte, las berichten en verloor focus. Hoe reageerde je? Ik legde de telefoon met het scherm naar beneden op de kast, 2 meter verder. Een kleine barrière, maar erg effectief. Plots was de drang weg. Ik schreef het verslag in 20 minuten. Dat laat zien, 1 extra stap stopt al de automatische piloot. Precies. Ons brein houdt van de makkelijke weg. Maken we die weg zwaarder, dan kiest het vaak de taak. Ik gebruik een techniek die 1 minuut parkeren heet. Leg het uit. Als ik op de telefoon scroll, zet ik een timer op 1 minuut. Bij het geluid leg ik de telefoon weg en vraag, wil ik echt verder kijken? Meestal is het antwoord nee. Ja, verbazingwekkend vaak. De onderbreking breekt de zuigkracht. Ik ken ook de truc van een leeg bureau. Klopt. Alle onnodige spullen gaan weg. Zo blijft alleen het materiaal over dat ik echt wil gebruiken. Minder prikkels, minder sprongen in het hoofd. Beste luisteraars, kijk nu naar je leerplek. Liggen daar afleiders? Als dat zo is, doe ze in een doos, deksel erop. Doos in een andere kamer, nog beter. Nog een tip. Voorbereid werken. Hoe precies? Voordat ik naar kantoor ga, open ik alvast de bestanden die ik nodig heb. Dan kan ik direct beginnen. Dat spaart klikken en voorkomt omwegen naar het internet. Precies. Ik noem het de rode loper voor de taak. Mooi beeld.
De taak voelt zich vereerd en komt binnen. Lachen helpt, toch? Absoluut. Humor maakt discipline lichter. We moeten ook over geluidmeldingen praten. Oh ja. Pings zijn als kleine vuurwerkjes in je hoofd. Ik zet mijn telefoon op stil als ik leer. Ik ook. Noodoproepen komen toch door. Dat kun je instellen. Goed om te weten. Veiligheid gaat voor. Een vriend gebruikt zwart-wit-modus op zijn telefoon. Interessant. Geen kleurrijke iconen, minder prikkel. Precies. Hij zegt, Instagram voelt ineens saai. Klinkt alsof ik dat moet testen. Doe dat. Je zult versteld staan. Een groot thema zijn ook snacks. Klopt. De koelkast als afleider. Ik zet water op tafel. Heb ik zin om te lopen, dan neem ik eerst een slok. Vaak verdwijnt de impuls daarna. Ja? Dorst was vermomd als honger. We kunnen een klein lijstje maken. Goed idee. 4 snelle barrières tegen afleiding. 1. Telefoon buiten bereik. 2. Leerplek opruimen. 3. Bestanden of boeken vooraf openen. 4. Timer voor korte scrollpauzes. Wie deze 4 gebruikt, vermindert al veel chaos. Belangrijk is dat elke barrière makkelijk uitvoerbaar blijft. Anders bouw je ze niet op. Precies. Geen ingewikkelde apps, gewoon ruimtelijke trucs. Ik wil het over koptelefoons hebben. Oh, een spannend onderwerp. Ik draag soms oordopjes met zachte muziek zonder woorden. Dat blokkeert omgevingsgeluid. Zo blijf je in de tunnel. Ja, maar niet iedereen houdt van muziek. Dan liever stilte. Ik gebruik regenruis. Klinkt als achtergrond, leidt niet af. Luisteraars, test wat jullie helpt. En wissel als het saai wordt. Een vraag. Wat te doen als afleiding van mensen komt? Goede vraag. Ik maak een klein bordje. Leertijd. Graag later praten. Werkt dat? Meestal wel. Duidelijke communicatie beschermt focus en vriendschap. Ik zet koptelefoon op als signaal. Geen muziek, maar teken voor rust. Ook slim. Laten we kort de psychologie erachter uitleggen. Graag. Ons brein houdt van nieuwe prikkels. Elke ping geeft dopamine. Kijk je weg, daalt dopamine en zoek je de volgende kick. Barrières maken de kick duurder. Het brein zegt te veel moeite. Dan blijft het bij de hoofdtaak. Dat is geen straf, maar slimme architectuur. We bouwen een huis waarin concentratie makkelijk is. Mooi beschreven. Dank je. Ik wil nog een mini-experiment voorstellen. Ga je gang. Neem morgen je telefoon en laat hem tijdens het werken in een lade. Doe slechts elk uur een 3 minuten controlepauze. Eenvoudig, maar effectief. Schrijf daarna op hoeveel je hebt gedaan. Vergelijk het met een normale dag. Het verschil zal jullie verrassen. Ik voorspel minstens 30% meer werk. We zijn benieuwd naar jullie cijfers. Nog een woord over beloning? Graag. Na gefocuste tijd gun jezelf iets moois, maar bewust. Bijvoorbeeld 5 minuten frisse lucht. Zo koppelt het brein focus aan positieve ervaring. Perfect. Zullen we samenvatten? Ja. Afleidingen zijn normaal, maar kleine barrières stoppen de automatische piloot. Afstand, opruimen, timer, duidelijke signalen en geluidscontrole helpen. Klinkt compleet. In het volgende hoofdstuk praten we over perfectionisme. Oh, dat wordt spannend. Blijf luisteren en bouw vandaag een barrière tegen je grootste afleider. We geloven in jullie. Perfectionisme als remblok. Welkom terug. Nu komt een thema dat mij lang blokkeerde. Perfectionisme. Oh ja, veel lerenden kennen de zin, alles of niets. Precies. Of perfect, of liever helemaal niet beginnen. Dat klinkt logisch, maar voelt toch heel zwaar. Ik had dat probleem bij gitaar oefenen.
Als het akkoord niet meteen zuiver klonk, stopte ik. Dat ken ik van schrijven. Een leeg scherm riep: maak het perfect. Waarom reageert ons hoofd zo streng? Perfectionisme beschermt het ego. Beginnen we nooit, dan verschijnt er geen fout. Dus blijft het zelfbeeld onaangetast. Slim, maar gevaarlijk. Precies. Je blijft veilig, maar ook stilstaan. Ik vertel een kort verhaal. Graag. Een vriend wilde een podcast-intro maken. Hij zocht 3 weken naar het perfecte geluid. Uiteindelijk nam hij niets op. Oh nee. Toen gaf ik hem een uitdaging. Neem vandaag in 10 minuten een ruwe versie op. Is het gelukt? Ja, en de versie was best goed. Daarna was de blokkade weg. Dat toont: doen is sterker dan piekeren. Klopt. Perfectionisme is vaak alleen angst in mooie kleren. Ik zeg tegen mijn cursisten: liever 1 zin met fouten dan stilte. Fouten horen bij de leerweg als voetsporen in het zand. Mooi beeld. Je ziet het pad alleen via sporen. Welke technieken gebruik jij tegen perfectionisme? Eerst de schetsmodus aanzetten. Ik noem hem het vuile blad. Leg dat uit. Ik start bewust rommelig. Ik schrijf bijvoorbeeld zonder punten of komma's. Later poets ik het op. Zo scheidt je creatie van correctie. Precies. Dat zet de innerlijke criticus even uit. Ik heb een 3-fouten-regel. Interessant. Hoe werkt die? Ik sta mezelf minstens 3 zichtbare fouten per oefening toe. Daarna mag ik verbeteren. Dat klinkt bevrijdend. Het dwingt me te starten. Geen start, geen fouten, dus geen toestemming. Ik doe iets vergelijkbaars bij spreken. Ik plan 3 woorden expres verkeerd te beklemtonen. Dat haalt druk weg. Humor helpt ook. Ik lach om valse tonen. Lachen vermindert spanning. Perfectionisme haat humor. Nog een tip is tijdvakken gebruiken. Klopt. Een taak krijgt een vaste duur, bijvoorbeeld 25 minuten. Daarna stop je, perfect of niet. Dat dwingt tot focus op het wezenlijke. Ik doe vaak 2 rondes. Eerst grof, dan verbeteren. Zo blijft elke fase helder. Je kunt ook voorbeelden analyseren. Hoe bedoel je? Veel grote werken hadden fouten in de eerste versie. Auteurs schrappen later hoofdstukken. Muzikanten wijzigen teksten. Dat zie je in drafts. Dat stelt gerust. Ja, perfectie is meestal het resultaat van veel kleine correcties. Niet 1 geniaal moment. Beste luisteraars, denk aan je project. Waar blokkeert perfectie je? Schrijf een lijst met de eerste, kleine, toegestane fouten. Bijvoorbeeld foute uitspraak, spelfout, scheve penseelstreek. Begin dan en maak deze fouten trots. Ik noem dat foute trots. Mooi woord. Dank je. Perfectionisme heeft ook een goede kant. Ja, hij wil kwaliteit bewaken. We nodigen hem later uit, niet aan het begin. Precies. Eerst de kunstenaar, dan de criticus. Ik hou van die rolverdeling. Ik ook. Ze maakt het proces rustiger. Zullen we een mini-ritueel voorstellen? Graag. Voor de start zeg je luid. Eerste versie, alles mag ruw zijn. Daarna druk je op start. En na het tijdvak zeg je: nu mag ik slijpen. Mooi ritme. Ik vat onze tips kort samen. Graag. 1. Sta jezelf een ruwe versie toe. 2. Gebruik tijdboxen. 3. Plan zichtbare fouten. 4. Scheid maken en corrigeren. 5. Gebruik humor als bescherming. Perfect, onperfect samengevat. Dank je. In het volgende hoofdstuk gaat het over zachte sociale druk. Dat wordt spannend. Tot zo en oefen fouten trots. Zachte sociale druk. Daar zijn we weer. Nu gaat het over sociale druk, maar dan vriendelijk.
Ja, geen harde competitie, maar kleine afspraken die motiveren. Ik noem dat de afspraakmagie. Mooi woord. Een voorbeeld. Ik ga woensdag joggen omdat buurvrouw Lisa meegaat. Zonder Lisa zou je vaker afzeggen? Waarschijnlijk wel, maar ik wil haar niet laten wachten. Dat laat zien hoe sterk afspraken zijn. Ons brein houdt van overeenstemming met anderen. Precies. In taallessen zie ik hetzelfde. Leerlingen spreken meer met partneroefeningen. Ik heb een online schrijfgroep. We meten elke zondag om 10 uur. Hoe gaat dat? We openen een videochat. Zeggen kort hallo, typen dan stilletjes 25 minuten. Daarna melden we het aantal woorden. Klinkt erg motiverend. Ja, alleen zou ik vaak later beginnen. Het geheim is kleine controle. Niemand wil de groep teleurstellen. Toch blijft het vriendelijk. Geen straf, alleen wederzijds respect. Studenten vragen vaak: hoe vind ik zo'n partner? Optie 1. Vraag binnen je vriendengroep. Velen willen verbeteren, maar zeggen het niet. Optie 2. Wees actief in je cursus. Vraag na de les. Samen oefenen? Optie 3. Online fora voor lerenden. Daar vind je taalmaatjes. Belangrijk is duidelijke regels te maken. Bijvoorbeeld duur, tijd en doel. Mijn buurvrouw en ik zeggen 30 minuten lopen, tempo maakt niet uit. Zo verdwijnt vergelijking. Druk wordt zacht. Je kunt ook mini-weddenschappen toevoegen. Oh, interessant. Vertel. Slaan we een week over, dan trakteren we de ander op koffie. Charmant en goedkoop. Precies, geen angst, alleen kleine prikkel. Ik gebruik openbare aankondigingen. Hoe bedoel je? Ik zeg vrienden. Vrijdag publiceer ik een blogpost. Dan wil ik niet met lege handen staan. Dat heet commitmentstructuur. Eenmaal publiek, bijna geen weg terug. Kies wel realistische termijnen, anders wordt stress groot. Klopt, we willen zachte druk, geen burn-out. Ik geef mijn leerlingen graag de 3-dagen-regel. Wat houdt die in? Maximaal 3 dagen zonder oefening. Op dag 3 stuur je vandaag 10 minuten leren. Zo blijven pauzes kort en motivatie hoog. Laten we een rollenspel doen. Graag. Jij bent leerder, ik je vriend. Oké. Ik zeg, Lotte, zullen we elke dinsdag om 18 uur woordjes oefenen? Ja, Marcus. Hoe lang? Slechts 20 minuten, daarna korte check. Deal. En bij afwezigheid? Dan stuurt de afwezige een grappige kattenfoto als kleine boete. Haha. Klinkt luchtig en leuk. Ik doe mee. Zo simpel kan een contract eruit zien. Humor verlaagt druk. Katten redden de sfeer. Beste luisteraars, probeer zo'n afspraak eens. Kies iemand met vergelijkbare motivatie. Of iets meer motivatie. Dat trekt je omhoog. Maar vermijd mensen die erg negatief praten. Dat trekt omlaag. Goed punt. Omgeving vormt gedrag. Je kunt ook techniek gebruiken, bijvoorbeeld gedeelde timers via apps. Of gedeelde documenten waarin iedereen voortgang noteert. Zichtbare cijfers werken als kleine bekers. 1 beker per dag. Straks staat de kast vol. En dat versterkt identiteit. Wij zijn volhouders. Precies. Identiteit zorgt voor blijvende discipline. Ik vat onze tips kort samen. Graag. 1. Zoek een leerpartner. 2. Zet vaste tijden en duur. 3. Gebruik mini-weddenschappen of zichtbare lijsten. 4. Houd de toon vriendelijk. 5. Beloon samen. Perfect. In het volgende hoofdstuk gaat het over hoe kleine keuzes onze identiteit vormen. Blijf luisteren en vraag vandaag nog iemand om een mini-leerafspraak. Kleine keuzes, groot ik. Welkom terug. Nu praten we over hoe piepkleine daden onze identiteit vormen. Ja, elke handeling is als een kleine stempel op ons zelfbeeld. Precies.
Lees ik 's ochtends 1 bladzijde, denk ik ben lezer. En leer ik elke dag 5 woorden, zeg ik ben taalstudent. Het spannende. Die stempel vraagt geen enorme prestatie. Klopt, herhaling telt meer dan grootte. Ik vertel een verhaal. Graag? 2 jaar geleden wilde ik gezonder leven. Ik begon elke avond 1 wortel te knabbelen. Klinkt klein, hè? Maar wel consequent. Ja. Na een maand dacht ik ben iemand die groente eet. Daarna was salade makkelijk. Je brein zocht handelingen die bij dit nieuwe ik passen. Precies dat. Er is een mooi citaat. Gewoonten zijn stemmen over wie we willen zijn. Dat vind ik mooi. Ik zie het bij mijn cursisten. Wie zichzelf Nederlands spreker noemt, praat vaker, ook met fouten. Identiteit stuurt gedrag. Gedrag bevestigt identiteit. Een positieve cirkel. Een cirkel die langzaam maar zeker groter wordt. Veel mensen vragen, hoe start ik die cirkel? Met een microbeslissing. Bijvoorbeeld vanavond 1 zin in het Nederlands schrijven. Of nu meteen de wekker zetten voor 3 minuten leren. Doe je dat elke dag, dan zegt het brein, ik ben consequent. Het helpt om het nieuwe ik hardop te zeggen, ik ben een lerende. Of schrijf het op en hang het aan de muur. Op mijn spiegel hangt een briefje. Ik beweeg elke dag. Op mijn laptop zit een sticker. Taal is leuk. Soms vragen mensen, is dat geen zelfbedrog? Nee, want de uitspraak krijgt steun van kleine bewijzen. Elk bewijs kan mini zijn. Zoals die wortel of dat ene woord. Precies, dat noem je identiteitsbewijzen. Hoe meer bewijzen, hoe sterker het nieuwe zelfbeeld. En hoe makkelijker discipline wordt. Omdat je niet meer vecht. Je handelt gewoon als de persoon die je al bent. Ik geef mijn studenten de opdracht. Zet vandaag een identiteitsstap. Wat kan dat zijn? Bijvoorbeeld hardop goedemorgen tegen een collega zeggen. Ook al is de uitspraak niet perfect. Of een woordkaart op het nachtkastje leggen en lezen voor het slapen. Die mini-daad is een stempel. Ik gebruik de dag om te leren. Ik voel vaak twijfel. Dan vraag ik, wat zou een gedisciplineerd mens nu doen? Goede vraag. En dan doe je het. Meestal wel, want het antwoord mag klein zijn. 1 push-up, 1 zin schrijven. Daaruit groeit trots. Trots voedt nieuw gedrag. Ik wil een experiment voorstellen. Ga je gang. Neem een leeg glas en 10 kleine steentjes. Elke steen staat voor 1 mini-daad per dag. Leg na elk succes een steen in het glas. 's Avonds zie je je vooruitgang. Visuele bewijzen zijn sterk. Het glas roept, kijk wie je geworden bent. Je kunt steentjes vervangen door strepen in de kalender. Of digitale vinkjes. Hoofdzaak zichtbaar. Soms lukt de daad niet. Wat dan? Dan zeg je vandaag pauze, maar mijn identiteit blijft. Dus jezelf niet slaan, maar doorgaan. Precies. 1 steen mist, maar het glas is niet leeg. Beste luisteraars, denk aan je gewenste identiteit. Schrijf 1 zin. Ik ben en vul aan. Doe dan vandaag 1 klein ding dat erbij past. Herhaal dat morgen. De cirkel gaat rollen. Ik vat de kernpunten kort samen. Graag. 1. Kleine keuzes stempelen ons zelfbeeld. 2. Herhaling versterkt de stempel. 3. Zichtbaar bewijs maakt identiteit echt. 4. Een terugslag wist de identiteit niet. 5. Trots op mini-successen drijft verder. Kort, duidelijk, krachtig. Dank je. Graag gedaan. In het volgende deel gaan we richting afronding en herhalen alles. Blijf erbij en vul vandaag je glas. Gezamenlijke afsluiting. Zo, Lotte, ik denk dat we vandaag veel terrein hebben behandeld. Absoluut, ik vind het fijn dat alles om kleine, haalbare stappen draait. Ja,
Of het nu de 3-minuten-regel, de telefoonbarrière of een leerpartner is, alles blijft licht. En toch krachtig, omdat we het vaak herhalen. Precies. Ik voel dat we het over de punten erg eens zijn. Ik ook. Onze ervaringen laten zien dat discipline geen strijd hoeft te zijn. Misschien is dat onze gezamenlijke les. Vriendelijk zijn voor jezelf werkt het best. Mooi gezegd. Dat is een goed slotwoord. Zal ik alles nog kort samenvatten? Heel graag. Onze luisteraars houden van heldere overzichten. We begonnen met mijn bankverhaal. Daarna ontmaskerden we mythes. Discipline is geen talent, wilskracht is niet eindeloos, grote doelen kunnen verlammen. We legden uit hoe je dromen splitst in kleine stappen en presenteerden de 3-minuten-techniek. Daarna bouwden we drempels tegen afleiding en lieten zien dat perfectionisme vaak alleen angst is. We zagen dat zachte sociale druk helpt en dat kleine keuzes onze identiteit vormen. Het patroon blijft gelijk. Maak het mini, maak het zichtbaar, herhaal het. Zo groeit discipline langzaam in het dagelijks leven. Fouten zijn oké, pauzes ook. Belangrijk is dat de cirkel steeds opnieuw start. Dat was onze route door discipline in eenvoudige, praktische stappen. Dank je, Marcus, heel duidelijk samengevat. Graag gedaan. Ik vond ons gesprek vandaag echt inspirerend. Ik ook. Het was licht, open en toch diep. Beste luisteraars, dank dat jullie tot hier bleven. Ja, bedankt voor jullie tijd en nieuwsgierigheid. We hopen dat je minstens 1 kleine tip meeneemt in je dag. Misschien de 3-minuten timer of het glas met steentjes. Probeer het uit en laat ons graag jullie successen weten. We horen altijd graag feedback en verhalen. Voor vandaag zeggen we doei. Doei ook van mij. Blijf gemotiveerd en vriendelijk voor jezelf. We horen elkaar in een volgende aflevering weer. Tot snel en een prachtige dag allemaal.